Ready, steady, go! Hoi allemaal, leuk jullie kijken naar een nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Ik ben weer terug na een maand lang niet op YouTube te zijn geweest. Heb ik een brand nieuwe video voor jullie. Ik ga namelijk iets super tofs doen. Jullie konden al zien aan de titel hieronder, boven, whatever. Dat ik namelijk een stijlbox heb besteld. Ik heb namelijk de stijlbox ontvangen van Zalando. Zalon heet het. Iemand daar is voor mij aan de slag gegaan met mijn stijlquiz. Die heb ik helaas niet gefilmd. Had ik wel moeten doen. Maar goed, hè, ik wist niet zeker of ik nou hier wel of niet een video over wilde maken. Kel heeft voor mij gekozen. Die heeft voor mij de outfits gekozen. En ja, we gaan kijken wat de inhoud is van deze box. Ik ben echt super benieuwd. Toen ik zeg maar die mail kreeg met wat er een soort van in zou zitten. Inspiration soort iets. Heb ik alleen maar weggeklikt. Want ik dacht van weet je, ik wil het niet zien. Ik wil het een verrassing houden. En ja. Ik heb, zoals jullie kunnen zien, heb ik leuk dit blouseje aan van de H&M. Met erbij een bijpassend joggingbroek. Bijpassend joggingbroek van Adidas. Maar oké, we gaan de box openen. Als eerst zie ik de bon. En zeg maar, als je het iets wilt terugsturen. Wow. Jongens, kijk even. Hoe leuk dit er al uitziet, joh. Nou, Tony. Oké, ik zie als eerste een gele trui. Deze trui. En die is van het merk Levi's. Oeh, wel leuk. Ik heb nog niet zo'n kleurtje trouwens. Dus die ga ik heel even openmaken. Oh, deze is gaaf. Kijk, jongen. Staat hier Levi's. En het is echt wel een heel mooi kleurtje, joh. Love it. Oké, dit is dus de Levi's gele trui. Let niet op de broek, want ik heb even een joggingbroek aangedaan. Deze trui, hij zit super lekker. Ik vind de kleur vind ik fantastisch. De fit is goed. Lekker oversized. Maar wat ik wel heb is, ik vind hem best wel prijzig. Want ik vind €60 voor een simpele gele trui met hier alleen Levi's erop. Vind ik best wel tricky. Ga ik hem houden? I don't know. Ik vind hem wel heel tof. Maar ja, €60 vind ik dan best wel veel voor gewoon een simpele trui. En ik weet dat het een merk is, maar ik ben daar wel heel tricky door. Omdat ik leukere truien zeg maar heb gezien. Volgende wat ik eruit pak is een Levi's Slim Short. En die is ook €59,95. En ik heb een maatje 34. Dus ik hoop dat ik erin pas in deze korte Levi's. Ik heb nog nooit in mijn leven iets van Levi's gehad, jongens. Oh my god. Oké, zoals je ziet pas ik er wel in. Hij is van Levi's. Ik vind het wel chill, denk ik. Gewoon, denk ik, met die gele trui en dan met dit broekje. Helemaal leuk. Dus ja, we gaan hier nu naar kijken hoe die staat. Oké, dit is dus het short. Ik vind hem aan de ene kant wel leuk. Mijn beelpartij ziet er ook fantastisch uit. Maar wat ik dan persoonlijk zou doen, zou ik dit persoonlijk oprollen. En ik merk wel dat ik echt korte broeken, jongens. Ik heb er een hekel aan. Maar goed, we doen het er maar mee. Nou, korte broek. Ik krijg hem wel aan. Kijk, ik heb al best wel wat ruimte over. Ik vind hem met die gele trui wel heel stoer staan of zo. Dus ik vind hem wel heel erg leuk. En voor een jeans korte broek vind ik ook €60 best wel veel. Want ik ben daar best wel echt heel tricky over. Ik ga het hele woord tricky gebruiken. Maar ik weet het nog niet zo heel goed. Kijk, natuurlijk is het nu wel een beetje verneukt. Maar goed, ik vind hem aan de ene kant wel tof. Maar aan de andere kant denk ik, ja, leuk.
het volgende. En dat is dit witte Calvin Klein jeans shirt. Ik weet niet of dit stofje doorschijnt. Maar daar gaan wij achter komen als we hem aan hebben. Deze. Kijk even hoe leuk, jongens. Oh my god. Gewoon een wit basic shirtje. Met Calvin Klein erop. En hoe duur is deze dan? €29,95. Nou, oké. Okay. Ik vind hem aan de ene kant wel leuk. Maar ik zie wel al dat hij doorschijnt. Dus dat is wel een minpuntje, denk ik. Maar goed. Maar wat ga ik dit dragen dan? Ook met die Levi's short dan. Nou, ook we gaan het zien. Maar ik weet het niet. Ik vind hem aan de ene kant wel leuk. Maar voor een basic shirtje met hier alleen dat Calvin Klein erop. Ik weet niet of ik hier dat bedrag zou neerleggen wat ik voor dit shirt moest neerleggen. Voor de rest vind ik het wel een leuk shirtje, maar ik vind hem gewoon te simpel. Wat ik ook met die trui had, ik vind simpele dingen vind ik al wel leuk, maar ze vragen er zo ontiegelijk veel geld voor. Maar goed, ja, I don't know. Ik vind hem gewoon te simpel. Dan zit erin een jasje, denk ik. Ja, even kijken. Een bomberjack. Wow, dat is echt vet. Maar waar zit die ook? Oh, hier. Oké. Oeh, deze kleur heb ik nog niet. Het is een groene bomber. Superleuk. En ik denk dat ik het heel erg leuk ga combineren met dit, zeg maar. Maar ik vind hem wel stoer of zo. Ik weet niet. Hij is niet heel dik of zo. Maar het is ook wel chill voor deze zomer. Ja, ik vind hem heel leuk. Love it. Dan heb ik dit groene bomberjacket erbij. En ik zie hier dat hij een kaartje los heeft. Het is zo grappig. Want ik zou dit zelf nooit hebben gekozen. Maar het is wel grappig dat zo'n stylist dan wel een soort van je stijl kan kijken. Maar ik weet dus niet wat ik van deze stijl moet vinden. Ik vind het niet mij of zo, deze bomber. Ja, ik weet niet of ik dit wel zou vinden. Want ik zou wel dan, als ik een bomber zou kopen, dan zou ik hem oversized kopen. Dat hij gewoon wat baggier valt of zo. Maar ik vind het leuk. Op zich, nice try. Maar het is niet ik, laat ik het zo zeggen. Ik weet niet wat ik hiervan moet vinden. Nou, dat is deze. De bomber. En de bomber is, even kijken, €28,99. Dan gaan we door naar deze broek. En deze broek is van, even kijken, Topshop. Nou, de topman. En ik denk, oh my god. Echt een hele mooie pantalon. Ik vind hem heel leuk. Oh my god, maar kan dat met die, nee, het kan niet met die bomber. Maar ik vind het wel, hoe ik het nu zeg maar zie, vind ik het wel heel leuk. Ik vind de stof ook wel echt lekker aanvoelen. En er zit hier ook een knoop. En dit is een maatje 34. Dus ik hoop dat ik erin ga passen met mijn dikke lichaam. Nee, grap, ik heb geen dikke lichaam, maar oké. Oké, nou, ik vind het leuk. Dan het volgende. Dat is deze broek van de Topshop. Ik verbaas me erover. Hij is echt heel leuk. Hij zit ook echt heel erg lekker. Het is een soort van joggingstof, broekachtig stofje. Ik vind hem aan de ene kant wel heel erg leuk. Het is ook zeg maar goed van de achterkant. Ik vind hem echt heel chill zitten. Ik kan er lekker in bewegen. Tja, ik twijfel hier wel over. Maar volgens mij ga ik deze wel houden. Deze vind ik wel leuk. En die broek was €35,19. Dan gaan we over op het blouseje. En ik ben wel de laatste tijd van blouses en zo. En deze is van het merk Only & Sons. En deze is €26,95. Best wel een goede prijs, denk ik, voor een blouse. Oeh, dit stofje is heel raar. Hoe zit dit nou weer? Oh my god, ik ga kijken.
Ze hebben dit helemaal vastgedingerd met van die pinnetjes en zo. Da, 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 da. Oh, wauw. Ik vind het heel leuk eruit zien al met die streepjes. Maar ik ken hier dat merk niet, joh. Olie en Sans. Oké, nou ik vind het wel leuk. Ik zie wel dat hij een beetje doorschijnt. Maar we gaan het allemaal zien. Volgende is het blouseje met streepjes. Alleen ik merk dat ik zeg maar nu ook al die broek aan heb met ook met van die streepjes. En dan deze. Dus dit vind ik niet echt een hele leuke combi. Maar ik vind het wel een leuke blouse. Ik merk wel dat hij wat strakker zit. Want dat ik wel hou van wat oversizeder. Natuurlijk. Maar ik heb ooit een keer zo'n blouse gehad bij de van de H&M. En die droeg ik ook letterlijk nooit. Dus ik denk dat ik deze niet ga houden. Puur om het feit dat ik zoiets al heb gehad. En dat ook niet heel veel droeg. En dan als laatste heb ik een paar schoenen van Adidas. En deze schoenen zijn €80. €80. En heb ik in een maatje 44. Dus ik ben benieuwd. We gaan hem samen openen. Wauw. Oh. Dit zou ik nooit zelf hebben uitgezocht. Heel eerlijk. Ik weet het niet. Dit had ik echt niet zelf aan zien komen, zeg maar. Maar ik vind het wel tof. Omdat ik zo'n steltje heb waarvan ik eigenlijk niet eens weet dat het me zou staan ooit, denk ik. Maar cool. Coole schoenen. Oké, ik heb de schoenen aan. Ik weet niet wat ik ervan moet vinden. Want ik zie dus net dat hier een gele streep in zit. Maar dat is dus ook van deze gele trui met dat Levi's broekje. Misschien moest dat hierbij. Maar goed, kijk even als ik ze aan heb. Dat ze een heel raar geluid maken. En ik vind dat best wel storend als ik loop. En ik vind ze nou ook niet echt bepaald chill of zo. Maar ik vind het wel leuk uitgekozen. Maar goed. Alle items die Kel voor mij heeft uitgezocht. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Als jullie deze video's vaker willen zien, dan doe even die duimpjes omhoog. En dan ga ik misschien bij hetzelfde bedrijf, maar dan met bij een andere stylist, ga ik shoppen. Of laten uitzoeken, zeg maar. En dan zie ik jullie in de volgende video weer. Dus tot de volgende video, guys. Doei doei!